Oké, Maarten. Schiet dat huis ook even aan, wil je? Dan hebben we dat maar vast. Ja, dat is wel wat. Meneer, wilt u even opzij gaan staan? Of u even aan de kant wil gaan? U staat in ons shot. Oh. Waar is dit voor? Holland in beeld. Oh, leuk. Interessant. Wat? Ik zit zelf ook een beetje in het vak, zie. Goh, Maarten. Pak dat achtergrondje ook even mee. Maak maar een mooie pen. Het is een mooie ambacht, journalistiek. Ja, mooi zo. Toppie, Maarten. Ja. Ik schrijf columns. Sorry, wat zegt u? Ik schrijf columns. Columns, stukjes. Dus u bent van hier? Oh, dat kun je wel zeggen, ja. Ik ben hier geboren en getogen. Benne, Hikke en Tijn. Wat blieft? Benne, Hikke en Tijn, dat is geboren en getogen in het Fries. En ik heet jou met jouw cameraploeg je van harte welkom in Friesland en ik hoop je dat jou je geweldig net zin houden. Dus u bent hier goed bekend? Ja, ik ken dit dorp op mijn broekzak. Dan kunt u ons dus ook wat meer over dit dorp vertellen, als zeg maar een soort gids. Ja, I'm your man. I am geschikt voor deze job. Ik zal me wel voorstellen, ik ben bandbaas, journalist en libbesgenieter. Jack Smit, regisseur-producent. Ja. Maarten. Wat vind jij? Markante kop niet? Daar kunnen we wel wat mee. Een doorgesopen drankhoofd. Stikt hiervan. Maak eens een proefje. Meneer, Baas. gaat u daar eens voor me staan? Huh? Ja. Kijkt u dan eens nadenkend in de verte. Closer, Maarten. Ja. Iets meer ontspannen, los. Ja, mooi beginshot. Dan zet ik daar een moppie zware klassieke muziek tussen. Mahler of Wagner. God, heb je een idee, hoor. Zo goed als... Ja. Jongens, ik heb een idee. Zeker niet. Meneer, Baas. voelt u er wat voor om in onze film als een soort leidraad te fungeren? Dat men, zeg maar, als het ware, het dorp door uw ogen bekijkt? Dat lijkt mij uitstekend. Nou, dan loopt u af en toe wat door het beeld. Ja. Of u staat op een brug en u staart in de verte. Oh, dat zie ik helemaal voor me. Toppie. Dat de kijker zich met u kan identificeren, als het ware. Ah, identificatie. Toppie. U heeft een markante kop. Wie, ik? Ja. Oh, dank u wel. U heeft meer gespeeld? Zeker. Ik heb veel toneel gespeeld. Ja. Ja, jongens. Stop maar, het licht gaat zakken. Morgen, 10 uur hier, oké? Perfect. Toppie. Oké, jongens, inpakken. It's a wrap. Ik ben beroemd. Zit uit waarin jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen, denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Ik had een naaiers leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog net hand. Maar loop mij maar, ik ben het
bist. Joop, ik ben ontdekt. Wat? Ik krijg de haat van de televisie over de film, hoe is het warp. Zet het even voor die. Ben je een baas? Dan ben je Rutger Hauer. Ben je een baas Goes Hollywood? Sticht er nou uit de keel. Er is een filmploeg in het dorp van Holland in beeld en die maken de film hoe is het warp. En dan gaat de regisseur, die had mij eruit pikt vanwege mijn markante kop. Markante kop, doe? Ja, dat is juist over zelden lang niet meer. Nee, dus je kan denk 40 uurtjes in. Nee, maar die filmploeg zit ik al nog wol. Oké, rustig. Rustig, man, rustig. Geen even zitten. Zusje met een mafbroek een soort van gids. Dat het publiek alles shot vanuit mijn eegpunt wij. Snap je? Ja, dat zult wel. Hoe zou dat stil wel? Wist hoor ik ze zeggen. Wat is er maar die heren ben? Er is niks met meneer. En doe zwist ook eens beter in. Wat is het? Nee, ik moet de locatie echt eruit ziekje. Ben je het? Nee! En deze wil ik hier hebben. Goed, hebben we een paar touwen nodig. Misschien wat haken. En ballonnen, heel veel ballonnen. Gele. Sjoerd's lievelingskleur. Zo, je maakt er echt werk van. Moet ook. Ik ga thuis even kijken of ik nog een touw heb. Nou, het zit er bijna voor je op, hè? Ja. Het is niet anders. Je hebt toch een nieuwe baan? Ja. Ja, het is ook niet het werk wat ik zal missen. Ik zou jou heel erg missen, Talita. Ja? Ja, ik ben gek op je. Frank, het lijkt me geen goed idee. Ik heb je denk ik de verkeerde indruk gegeven. Ik vind je heel aardig, maar meer ook niet. Sjoerd is mijn fan. Je kust iemand niet zomaar, Talita. Alsjeblieft, Frank, hou erover op. Je hebt Sjoerd lang niet gezien, oké? Dat is nu even spannend misschien. Maar voor je het weet zit je weer samen suf op de bank. Wat weet jij er nou van? Ga met me mee, Talita. Dat meen je Ja, niet. dat meen ik wel. Ja, en je dochter ook natuurlijk. Nee. Nee? Nee, ik ga niet met je mee. Oké. Kom je nog naar het feest zo? Dat weet ik niet. Je bent me al lang alweer vergeten als je het dorp uitrijdt. Rutger is eigenlijk iets begonnen. Wie? Rutger Hauer. Oh, die. Ja. Ja, dat is maar gewoon een jongen uit Friesland, een beetje zwijg. Nog een grote ster van Hollywood. Nou, Beert, sorry hè, maar ik zag daar voor dadelijk nog net die Star Wars of zo. Net? Ik heb een markante kop. Ja, maar best crickettalent, ja. Ja, in Scream 18 of zo. Of in The Return of a Terrible Werewolf. Ah, jongens, wacht je maar, wacht je. Nee joh, ik zeg volle jij er zien met uw Japens aliens. Bliep, bliep. Zo jongens, een grote haatrol zit er misschien net maar in. Maar wel een goede bijrol bij gelijk zoals inspecteur van politie of een man die het nog volop geniet met volle teugen van haar lippen. Huh? Gary, zelfde man. Net alleen nog van het lim, hè? Nee. Je bent baas. Dat is gewoon een beetje te moeilijk voor die Yanks. Dus dat verhoor ik in. Ben Bos. Ben de Bos. I am de Bos. Hey, Beert, luister gewoon, jongen. Hey, stik voorzichtig. Dan stel ik dat dus als generaal Montgomery van mijn troepen. En dan spreek ik ze taal. Well, man, I'm very proud of you all. It's unbelievable how you defended your country with your own life. Jongen, waar slaat dit nou weer op? Een Hollander als een Amerikaanse generaal. Dat is mijn uitstraling, mijn karakteristieke kop. De stem die is al in de dubbe. Dubbe? Dubbe, ja, ze nemen dat dubbe. Dus zet ze bij gelijk de stem van Al Pacino zet ze onder mijn kop. Ja, hè? Kijk, ze is de stem van Schwarzenegger onder die van Donald Duck. Denk? Oh, maar alles omkeer zelfs zeggen. Stel dat Al Pacino met een Friese immigrant speelt. Dan zet ze mijn stem onder zijn kop. Ja. El Pacino als Friese immigrant. Worst wel jou zeker. Die man is hartstikke donker. Prototype van een echte Italiaan. Kun je ze blonderen? Ja, zuster Florrie. Blonderen El Pacino? Rutger doet wel een goed woord. Oh, juist die nou weer als Blade Runner. Het ben die karakteristieke rol. Die grote jongens. Grote Pier. Michiel de Ruiter. Napoleon. Ja, Napoleon. Napoleon the movie. Starring Band Baas. From Friesland. Vive la France. Gary, zelfde dan een keer. Oh, Gary, ik moet even met die praten. Redelijk waar die doorkomst in beeld.
Ja, Beent, het gaat net om dat ik in beeld kom. Het gaat om het café. Begrijp ik, het café. Ach, nou ja, ik weet dat, ja. Dan ben ik net helemaal helder meer. Ja, hoor even, er is een nieuwe Friese cappuccino bijna. Dat mag er even vierd worden. Oh, ik moet toch een beetje kalm aan. Ik moet naar rijden. Dan nog rieden? Ja, met een fortenwijn. Hey, Beent, nog één keer, hè. Als het de verzwaring is dat mijn kroeg in Holland in beeld te zien is, dan is de rekening van deze jaar voor mij. Kerry, wij hebben een deal. En dat moet gedronken worden. To drink or not to drink? That's the question. Hey. Wie is dat? Dat is mijn hoofd. Ja, echt. Vreemde kuren. Nou, dat kan toch helemaal niks worden? Als het hem net een beetje hoop, jong. We hebben 1 keer gezoend. Ja, een beetje. Sommige mannen maar genoeg een beetje. Maar ja, dat is zijn probleem. Wat moet ik nou? Hij kleeft aan me. Hij zit op mijn nek. Het is net als in die film, Fatal Attraction. Het zijn wel wat aanvallen. Nou, ik ben echt bang dat hij straks wat tegen Sjoerd gaat zeggen. Of wat laat doorschemeren of zo. Maar dat risico is dan eens altijd als het zo stost. Ja, als door in een BS gekist. Sorry? Ja, dat denk ik erover. Oh, en dat heb jij nog nooit gedaan? Nee. Ook niet met Douwe? Nou, dan heb ik het met je te doen. Dag. Wat voor je aan de kont. Dit had er even stevig in, hakbaas. Oh, rucht, Beent. Rucht. Plopper, de plopper, de plop. Hoe is het met die, oude jongen? Maar mij het best. Een beetje te volle dronken. Maar ja, ik heb ook wat te vieren. Zo'n hier van ploetering ben ik eigenlijk ontdekt. Net als schreeuwer. Was acteur. En als je nou alle uitjouwers zelfs in een regen om mij een autografie. Nee, hoe heet dat spel nou? Een bio-auto... Autobiografie. Ja, great, ja. Bedankt, Flop. Bedankt. Hi, I am McCluskey. Chief Inspector McCluskey. Hi, I am Chief Inspector McCluskey. You're under arrest. I am Chief Inspector McCluskey. Everything you say may use against you. We hebben toch weer aan de gang. Hè, wat? Praat nou ik al in die cels. Nee, ik zit een beetje tatterierend op de opnames. Hè. Een beetje losbijtje de boel. Nou, dus je is er als uit als een gek die uit het gesticht ontsnapt. Ach, Joukje. Wat is toen de verstand van dit vak? Nou, dan was hij dit zo opwinnen. Restig. Ja, Al Pacino, hè. Die stier ik al even de spiegel te oefenen. Oh, dat werkelijk is die nou ook al met Al Pacino. Hi, baby. I'm your man. Come with me. Geef wat je. Dus jokes dan naar de drank van Juster. You are under arrest. Wat is er, my day? You are under arrest. Everything you say may be used against you. Nou, restig. Bye. Dat is Toppie. Dan pennen we zo naar beneden en dan komt u het beeld inlopen. Ja, prima. Als wat? Hoe doet u? Wat is mijn rol? U bent gewoon uzelf. Ah. Oké? Oké. Camera! Sorry. Moment. Waar kom ik vandaan en waar ga ik naartoe? Hoe bedoelt u?
Het maakt me geen reet uit waar u naartoe gaat. Nee. Kijk, ik ben als acteur moet ik dat weten. Ik bedoel, hoe loop ik? Loop ik langzaam? Loop ik snel? Loop ik met een hupje? Met een hupje? Ja, een hupje. Of loop ik een beetje mank? Nee. Loopt u nou maar gewoon zoals u altijd loopt. Ja? Ja. Oké, jongens. Oh, en dingen nog, Jack. Ik mag toch wat Jack zeggen, hè? Ja, en dat is? Hoe kijk ik? Kijk ik vrolijk? Kijk ik bedrukt? Heb ik de pest in? Vloek ik binnensmonds? Ik bedoel, ik noem maar Meneer Baas. Ja, Bent, zeg maar Bent. Bent, u kijkt gewoon zoals u altijd kijkt. Gewoon neutraal, niks doen. Oké? Neutraal. Zo? Zo, ja. Toppie. Goed. En actie. Ja, stop maar. Waarom heeft u nou opeens een zonnebril op? Nou, Jack, dat geeft iets mysterieus, iets spannends aan de opname, zou ik maar zeggen. Nee, dat is gewoon raar. Mensen kijken naar een geveltje en zien dan opeens een man met een zonnebril door het beeld lopen. Dat slaat, sorry dat ik het zeg, helemaal nergens op. Oké? Oké. Nou. Nog 1 keer zonnebril. Actie. God, wat een idioot. Wat bent u nu aan het doen, meneer Baas? Nou, Jack, ik denk na over al het mooie wat hier verloren gaat. Dus ik ben somber over de vergankelijkheid van de dingen. Niet doen! Nog 1 keer! Actie! Ja. Wat is dit nu weer? Sorry, Jack, dit was echt... Ik kan er niks aan doen. Jongens, 10 minuten lunchpauze. Toppie. Hey Jack, ik heb een idee. Die zaak komt mooi in beeld. Oh, super. Wat nu weer? Nou, kijk, ik en mijn vrienden die vieren de vrijgezellenavond, want Kees gaat trouwen. Ga ik trouwen? Nee, jij krijgt alles. Je mag acteren. Waarom ik net en hij wel? Mag het dat u het waardje nou trouwt? Ja, kunnen we? Ja, dan nog even, Jack. Wij komen dus zingend de kroeg uit, lopen door de Dorpstraat, camera gaat mee en dan kun je misschien dat kerkje er even bij filmen. Briljant. Schiet nou maar op. Ja, goed. Nou, we komen dus de kroeg uit en misschien kun je beginnen met het maken van een shot van de naam van de kroeg. En dan uitzomen, zou ik maar zeggen. Uitzomen. Nou, doe nou maar. Ja. Waar gaat er nou eens trouwen? De hele week. Ik ga nu naar het vliegveld. Ja, dat is goed. Ik zorg dat hij klaar is. Mooi, dan neem ik hem met een smoes mee hier naartoe en dan bel ik je wel onderweg. Oké. Oh, ik vind het gewoon spannend. Ik voel me net 16. En zo zie je er ook uit, ja. Kom maar. Lita. Hi. Je ziet er geweldig uit. Dank je. Ik moet gaan, hè? Ik heb iets voor je. Oh? Nou, maak open dan. Mooi. Maar het is wel te duur, hè? Nee. Als herinnering. Je bent gek. Ja, op jou ja. Hey, ik wil graag contact met jou. Ja, ik moet nu echt weg. Je gaat Sjoerd halen. Ik zie je straks. Mama, is Frank verliefd op jou? Hoe kom je daar nou bij? Anders geeft hij je toch nooit zo'n dure ketting? Nou, dat is gewoon een cadeautje. Hebben jullie elkaar ook gekust? Nee, Dan mag papa dit niet weten. er is niks gebeurd, Cynthia. Frank is gewoon een vriend. Ja. Maar als jij niet wil dat ik het tegen papa vertel, dan doe ik dat niet. Er valt niks te vertellen, hè? Waarom doe je dan zo zenuwachtig? Ik ben helemaal niet zenuwachtig. Wil je een ijsje? Jawel, eentje van €3. Ja, mocht je willen.
Anders vertel ik tegen papa dat jij met Frank hebt gekust. Cynthia! Liegen mag niet helemaal. Mensen, 3 uren en dan is er 4. Nou, Bas. Ik ben er niet onder klaar voor, Ben. Hé, doe toch wel een beetje voorzichtig met dat pak. Dat gaat jongens nog wel even om. Ja. Is het wel goed met die bent? Ach, meisje, zeun is het boot. Ja, maar... Komt papa helemaal met dat kleine vliegtuigje uit Afrika? Nee, hij is in Frankfurt overgestapt. Ik weet ook wel dat er niks tussen jou en Frank is gebeurd. Maar ik had gewoon zin in een groot ijsje. Boef. Ja nou. Wat? Moet je daar niet af? Stom van me, hè? Wat is er, man? Wat doe je hier raar? Hij komt! Ja! Hartstikke mooi, jongens. Bedankt. En weer toppie. Jongens, zie je al je plak op en begin nou. Ja? Al je moed zitten hier. Nou, zeg, mij eens benijden. Welkom bij de 7e en laatste aflevering van Holland in Beeld. We hebben in de voorgaande afleveringen aandacht besteed aan de provincies... Jongens, let op. Hier, nee, daar kom ik. Friesland. Of zoals de Friesen zeggen, Us-Friesland. Natuurlijk kent deze provincie veel meren, kanalen en vijverpartijen. Maar ook zijn de vele boerderijen onlosmakelijk met het prachtige landschap. Maar ook de stelkboerderij komt veelvuldig voor. De eerste werd gebouwd in het jaar 1879. Deze is de zogenaamde Hollandse.
Hey Bernd, wanneer kom je nou? Ja, en hoe zit het maar in kroeg? En ik dan? Ja, wij dan. Ze bouwt mooi op, hè? Geduld is een kinderzaak. Wacht er nou even op, hè? Friesland heeft zo'n 180.000 stuks. Die overal lopen, gezellig. Ze gaan me de rukken niet. Jullie zijn helemaal niks in. Hey Bernd, wij moeten maar even rekken, je denk. Ja, het is allemaal haat en nijd in het televisiewereldje, hoor. Ze zijn al jaloers op die mooie, markante kop van Dijk. Sorry Bernd, maar shit, dit krijg ik nog van die. Mijn kroeg is net in beeld geweest en ik net. Doe maar, hè. Stel die maar aan. Bernd, wat is er maar, jij? Bieden. Ben je een ambulance gauw? Elke. Ik hou van die. Ik kijk van die. Het rins altijd,